Nou, we binnen Tonke. Yay. Dan krijgen we wat lamme handen dus tussen de stukjes erom, maar we willen even pauzes gaan. We hadden een steun van de jerm. Ilse gaat er nog puffen. Inkakmomentje. Even opladen, dan gaan we mee, hoor. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Jurgen, Ilse en ik bij de omroep. Opnamesmeidje van Tomke in het verkeer. En Ilse is Cornelia en ik ben Tomke. Dus wie neem je met mij de studio in? Oeh. Nou, we binnen Tomke. Yay. Weer we hier de studio in. We zitten in studio 1. Nou ja, en daar is dus de studio waar Tomke in het verkeer opnam werd. Ik heb wel even zien. Ilse zit al klaar met Cornelia. Hallo Cornelia! En dan just hier de beeld. En dan daar de auto. En dan komen de poppen hier terug heen. En dan just dus daar. Ze zeggen hallo! Hallo! Nou ja, zo werkt dat een beetje. Dus dat is wel grappig. En zo zit ik er dan bij op, maar dat mag je natuurlijk net. Jongens, dan zit mijn hol en mijn camera erop. Dat mag je net. Dus dat is het idee een beetje. Dan krijgen we wat lamme handen dus tussen de stukjes erom, maar we willen even pauzes gaan. We hadden een steun van de jerm. Ja, daar hebben we de hand op de leun, want dat was zwier. Maar ja, dit is het idee wat. Camerastenen opstelt. Ik heb haar zo los. Nou jongens, ik zie hem even meenemen naar Fije. En dat is het brein achter het hele Tomke-verhaal natuurlijk. Fije. ja, wat is precies het doel van Joert Fije? Wat verwacht is van Ilse en mee? Nou, heel wat. Ja, oeh. Ja. Maar nee, ter ere van 24 jaar Tomke met een speciaal programmaatje. Ja. En op experimentele basis is dat, we gaan een heel mooi autootje. Deze. Die. En die komt van een scherm te staan, dat kan ik ook zien. Dat is ook wel even leuk. Ja. Van een scherm. Ja. En dan is kijk, dan verrieten ze op het dik. Ah, daar riet Tomke al heen. En daar vliegt erheen, hè. Je riet achteruit? Nou, die erachteruit. Je riet achteruit. Hier zit ik naar achteruit. Maar we hebben een oren niet voor. Maar dat is het idee. Dat is het idee. Ja. En dan kom je hem met de poppen, die spelen je hem met poppen spelen je mezelf net in beeld, jammer genoeg. En een roos. Ja, zou het best niet. Ja, we zo in de sminken. ja, verdorie, wij missen. Verdikkie. We kwamen in de aantiteling, toch? In de aantiteling, ja, dat bedoel ik heel graag in die aantiteling. Ja, dat weer om het slag, dat weer om een keer. Nee, maar dat komt door. Dat ja. Maar Tomke en Cornelia zitten in die auto en die rijden in de stapelverkeersluchten of op een rotonde en dan wordt het uitlijnen, wordt het hoe dat door je werken. Wat denk je, wat in het verkeer gebeurt en dat we lezen hun uit. Ja. Nou, en Ilse is Cornelia en ik zult Tomke op me nemen, dus maar we gaan maar los. Ja, Theo, ready for it? Yes. Oké, camera loopt. Kom Tomke, ga in de auto. Ik zit al. Oh, nou, dank je naar de winkel. Oh, leuk. Ja, daar heeft zin hoor. Wat voor lek. Dus al. Oeh, wol. Op zich zullen we kennen, maar... Dat ik rieden gewoon aan. Nou, Dan pak ik maar een keer op zitten van de zijkant, zeg maar. Camera Ready for loopt. it? Actie. Action. Wat voor lekker silverkie heb je, Cornelia. Oeh, wat is nou? Nou, zie maar eens bij dat stoplicht. Oké, ready for it? Ja. Camera loopt. Ja, daar heeft zin hoor. Wat voor lekker silverkie heb je, Cornelia. Oeh, wat is nou? Stopt. Deze ligt wel heel aardig op. Met stuwers die is straks stief stil. Och, Kari. Ja. Ja, hij vergeten. Ik zou sturen. Ja. Ik zou zeggen, je had één taak. Maar dat Eén taak, even één taak. Ja, nee, klopt. Ik ben zo bezig met... Dat was ik al in het begin eigenlijk maar, want daarna stief ik stil. Ja, ja. Nou, dan maak ik het dan. De dij. Nee, hè? Nee, omdat het op grieën springt en dan mag het, hè? Prachtig. Ja? Stopt. Dat is het. Dat was mooi, toch? Oh, ja. Dat is goed. Ja. Ik ben hier dat ik wil weer. Dat was toch zo wel ding denken, hè? Dat gaat net, jongen. Even met een rompje. Wat is nou?
De auto beweegt er even naar het remje. Ken dat ding springen dan? Ja, dat is ook geen springen. Ja, Springen dan. dat is wel leuk, ja. Die goed? Yes! Nou, de eerste shot zit erop. Wij staan erop en we zullen nou even lekker eten. Dan gaan we aan terug bij deel 12. Ja, dat zit zaak altijd. Jee, eten. Ik ga terug bij ronde 12. Ilse gaat er nog puff. Inkakmomentje. Even opladen, dan gaan we heel. Ben je er klaar voor? Ja. Theo weg. Camera loopt. Komt ie. Wat voor lekkers een rode keertje, Cornelia. Voor de eerste keer dat heel gek. Nee, voor de eerste keer weer net gek. Nee, nou vooral met het sturen en al die tekst. Mooi beeld trouwens, grappig. Mooi zo, hè? Ja. Kom, Tonke. Gauw in de auto. Ja, ik zit al. Oh, Nee, ik zou je mij vallen. mooi. Dan, Wat gaan we dan doen? Ik wil pas op het moment. En dan maar. Doe best nog hier keer. Maar je moet het doen. We gaan nu shotjes maken van de achterkant van de auto. Dus de auto wordt even draait. Het doekje kan er weer aan. Dan kunnen we daar zien hoe het werkt. Dus die- Of je een verkeerde kant. Ja. Maakt er weer mooi in het midden. Komt ie. Yes. Camera loopt. Wat voor lekkers een rode keertje, Cornelia. En als dat brandt, maar ik gewoon droog. Green. FO Green. Oké. Je hebt een FO Rotonde. Rotonde. Rondje draaien. Daar. Ja. Camera loopt. Komt ie. Much later. En de auto Oké, zal we, iets schuin zetten, Theo, hè? Ja. we gaan nu de beelden van voor en van achter. En we gaan nu shots maken van de zijkant. Dus de auto is weer een slag draait. En het scherm komt even op de orenkant. We schenken dan wat doggen. En dan gaan we de zijkant, de opnames van de zijkant maken. Ja, nou zet ik wel het frontje erop. Ja? Ja, dat moet erop. Oeh, wat doe je nou? Ja, stop. Oh, Deze wordt buiten doen. nee, dat stopt. Is weer perfect. Ja, perfect. Mooi toch? Ja, die wil maar. Nou, de laatste shot zit erop. Ben je wel tevreden van je? Ja, top. Ja? Ja, echt vakwerk. Ga ik ook. Yes. Yes, wat goed hier. Nou, dan gaan we. Van Boswijk? Jazeker. Maar mij we willen zo, hè? Nou ja, Theo, ben je stuk tevreden? Ja, zeker. Ja? Waar Oh, willen we dan? Weer boelen? weer boelo. ik mij naar mijn nek. Ah, leuk, Ja. leuk. Nou, hey, Dank je. dankjewel. Doei. Doei. Nou, Jos, dat zit erop. Het zit erop. Dat weer een lange dag. Ik ben wel ganz kapot. Op laatst, dat is die hand omheen en begon het voort op te tintelen. Ja, Eerst door het even. Eerst de rekker, En op het einde. de rekker is op lijster wat uit. Ja, dan begint het voort. Wauw, dat was superleuk. Ja, nee, tevreden. Tevreden. Hoi, hoi. Hey jongens, nou, dit was weer een zeer bijzondere dag. Ik ga met Ilse together, met Faye en met Theo gaan we Tonke in het verkeer draaien, met de handpop. Het weer is wat wennen en nou ja, het is uiteindelijk heel goed slagen even mee. We gaan nog wel wat lange handjes, maar wij zijn tevreden en Faye weer tevreden, dus super mooi. Hey, ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen en via net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Want na je vlog. Hey hoi!